De kerstman is weer in het land. Afgelopen vrijdag kwam hij aan op een station van Maastricht. Als er één stad in Nederland is waar de kerstsfeer de hele maand december aanwezig is, dan is het toch wel Maastricht. En de kerstman, die komt dan weliswaar uit het noorden, Maastricht is toch de eerste stad die hij aanduidt. Vorig jaar nog met de stoomtrein, maar die was dit jaar in Ongerhaat en dus kwam de kerstman aan met een trein van Arriva. Vorige week vrijdag stingen hongerde kinderen de kerstman op te wachten op het station van Maastricht. De kerstman zit niet alleen in de trein. Aan boord zijn ook een hele hoop kranke kindjes. Deze bijzondere dag zorgt dus ook voor veel afleiding bij deze kinderen. Meneer de kerstman, hoe was uw reis? Heel erg goed. Ja, prachtig. Het was een prachtige reis. Mooi uitzicht. Het is wel een beetje een andere trein dan vorig jaar. Ja, zeker. Ja, vorig jaar hadden we natuurlijk de prachtige Express, de stoomtrein. Ja, die is helaas in onderhoud. Hè. Ja, dat moet ook gebeuren. Het is een oud ding. Ja. Wat vindt u van de opkomst? Want ja, Sinterklaas, er komen ook altijd heel veel mensen op af. Ja. Maar u gaat het ook al goed doen, hè? Ja, dat gaat goed. Het is hartstikke druk hier. Het is gezellig. En iedereen is blij. Dus ik ook. Wat vinden jullie van de kerstman? Leuk dat hij er is. Ja. De optocht heeft vervolgens richting het Friedhof gaat het een hoog amusementsgehalte. En ook hier is de belangstelling weer enorm. Veel mensen zijn er speciaal deze kaaie vrijdagmiddag voor naar Maastricht gekomen. Hebben jullie de kerstman al gezien? Ja. Wat vond je ervan? Leuk. Wat heb je dit jaar allemaal al gevraagd naar de kerstman? Want dat is natuurlijk eigenlijk wel het belangrijkste, hè? Dat weet ik niet. Weet je dat nog niet? En wat vonden jullie ervan? Ik weet het niet. Ja? En wat waren er nog bij, Fleur? Elfjes. En ik stond bij de elfjes en de elfjes vond ik heel mooi. En dat vond ik heel erg leuk. Met de trein. En heb jij je daar heel erg op verheugd dat de kerstman komt? Ja. Wat heb je allemaal al aan de kerstman gevraagd dit jaar? Nog niks. En nu gaan jullie met de stoet mee. Waar gaan we naartoe? Nou, vrij tof. Ja, dat is tof. Want wie woont daar nu? De kerstman. De kerstman woont daar de komende weken, hè? Ja. Hebben jullie al een lijstje gemaakt voor Sinterklaas? Of voor Sinterklaas, wat zeg ik, voor de kerstman wat jullie dit jaar willen hebben? Sinterklaas is al was. Maar heb je al een lijstje gemaakt wat je van hem wilt hebben dit jaar? Ja, Wat staat er allemaal op? weet ik veel. Wat wil je graag hebben voor de kerstman? Wat wil je graag hebben? Een bel. Een bel. De kerstbel. Hoe was jullie reis eigenlijk? Het was wel goed. Was wel goed? Was het een lange reis? Want ja, het was van de Noordpool natuurlijk. Ja, van, hoe heet ze dat nog eens? Finland geeft helemaal niet. Dementie begint vroeg. Ja. Dat was ook een lange reis natuurlijk. Ja, Maar nu een vraag, dat heb ik me altijd afgevraagd. Wat doen elfjes eigenlijk? ja, we lopen mee met de kerstman en we helpen hem. En natuurlijk de kindjes altijd begroeten. Moeten jullie nu ook nog speelgoed maken? Ja, natuurlijk. Dat helpt het hele jaar door. Wat vinden jullie ervan? Leuk. Heel leuk. Dat is hem nou in het echt, hè? Ja, Is die in het echt? leuker dan het nep. Ja. Waar komt hij nu vandaan? Want die heeft een hele lange reis moeten maken vandaag. De Zuidpool of zo? Ja, van de Zuidpool of de Noordpool. Noordpool. Weet ik niet. Dat zoeken we nog even op. Ja. Oké, super, dankjewel. En voor iedereen die de intocht gemist heeft, de kerstman is op het Friedhof nog tot 5 januari in zijn eigen huisje.